We kunnen er vandaag de dag niet meer naast kijken. Zowel de elektriciteit als de gasfactuur swingt helemaal de pan uit. Bij mij onze energie-expert Jordi van Pamel. Ja, hoeveel betaalt een consument nu eigenlijk vandaag de dag voor elektriciteit en gas? Wel, een gemiddeld gezin dat vandaag een contract afsluit, betaalt gemiddeld 1000 euro voor zijn elektriciteitsverbruik. Voor aardgas loopt dat nog verder op naar 1600 euro op jaarbasis. Dus dat is toch wel een groot bedrag, een forse stijging ten opzichte van de vorige maanden en jaren zelfs. Dat zijn eigenlijk cijfers om van te duizelen. Er gaan heel veel mensen in energiearmoede terechtkomen. Wat zijn voor Testanko de oplossingen die de overheid zou moeten aanreiken? Wel, eerst en vooral vinden wij natuurlijk dat de overheden een belangrijke verantwoordelijkheid hebben in het betaalbaar houden van energie, van de energiefactuur voor elke consument. Er zijn een aantal zaken die de overheid, waar de overheid kan op ingrijpen. De energieprijs, dat is minder evident, omdat daar natuurlijk de geliberaliseerde vrije markt speelt. Bovendien gebeurt die prijszetting binnen een Europese context. Maar voor het andere deel van de factuur, de heffingen, de taksen, daar hebben overheden natuurlijk wel een belangrijke verantwoordelijkheid. En daar pleiten wij al langer voor om die kosten, die beleidskosten, bijvoorbeeld de steun aan hernieuwbare energie, om die uit de elektriciteitsfactuur te halen en die op een andere, meer rechtvaardige manier te gaan financieren. Dat kan bijvoorbeeld via de algemene middelen, waar de zwaarste schouders de zwaarste lasten dragen, of via een heffing op klimaatschadelijke producten en diensten. Dat is natuurlijk een maatregel die op iets langere termijn zou kunnen worden genomen. Op korte termijn is een voorstel dat wij doen, een btw-verlaging, maar geen btw-verlaging op de totale factuur, maar op een eerste basisschijf, een eerste basisverbruik, bijvoorbeeld 1500 kilowattuur voor een gemiddeld elektriciteitsverbruik. Wilt u onze eisen en onze oplossingen nog eens rustig nalezen, dan kan dat op testaankoop.be/energyguide.